motorvaders? Nee, ik moet trainen. Ik krijg een belletje van Edwin van Os. Die zei, helaas, ik heb een vechter voor je, Louis Tavares. Is het wat voor je? Toen zei ik van... Louis... Of Louis, moet ik zeggen. Louis en ik hadden al contact met elkaar. En we hadden het erover. Wel niet. Toen heb hij nog even gekeken bij Dennis Krauwel, geloof ik. Hij heeft de vorige wedstrijd met Lima gedaan. En toen zei hij, ik wil een keer komen trainen, kan dat? Ja, toen hebben we dat gedaan als try-out. En dat was hem goed bevallen. En toen kwam er natuurlijk weer een gaatje in die glory kaart. Van, hey, we moeten iemand hebben voor Stojka. Op min 95. En laten we het gewoon proberen. En we hadden 5 weken de tijd. Dus er zit dus een bepaalde tijdsdruk achter. Dat vind ik ook fijn. Dan hoef je er niet zo lang over na te denken. Heb je nou 8 weken, dan krijg je eerst van, het komt dan 8, het komt wel en dit. En voordat je het weet, heb je eigenlijk niets gedaan. En nu zijn we gewoon iedere dag bezig. Dus zodoende. Interview te varen? Nee, ik moet trainen. Oh, ik snap het wel. De reden is dat er heel veel in zijn leven veranderd is, denk ik. De vorige keer natuurlijk verloren. En hij heeft meestal ook een vrij uitgesproken mening. Oké. Logisch. Ik heb ook tegen hem gezegd. Laten we eventjes eerst even de hoofdzaken doen. En dan de bijzaken. En de hoofdzaak is heel simpel. De hoofdzaken zijn kickboksen. En de rest komt later.